vrijdag over de verrassing. Met dat sport wordt in even gesteed. Want wat hebben we die stiekem gedaan? Ja, we stiekem een liedje gemaakt. Stiekem een liedje opgenomen. Dat zijn nog in de microfoonbuurt hoor jongens. Vanaf de diepe. De Maarten zei tegen mij, ik zou het ziek vinden als ik dat liedje zo in middag ook nog een keer moet zeggen, want dan niet. Moet ze dat doen? Is goed. Dan gooi ik nu de microfoon pakken en dan is er nu het woord. Een liedje van onze jeugdflitsmaai André. Een nieuwe carrière is geboren. Die vastlopen het fietsen van Steen.
Die kunnen zich allemaal aan de kijk maken met die jeugd.